Gelooft u nog in de liefde? Ja, het bestaat wel. Dat hoor ik dan wel eens om me heen. Maar die weet ze nog niet alles, denk ik dan. Wijsheid komt met de jaren, zegt men. Maar geldt dat ook voor de liefde? Welke belangrijke liefdeslevenslessen hebben wij tot nu toe geleerd? Welke belangrijkste lessen op het gebied van de liefde heeft u geleerd in uw leven? Nou, dat is wel een hele moeilijke. Oh. Meer is beter. Oh jeetje. Ja, gewoon elkaar tijd geven en ook de dingen blijven doen die je wilt doen. Nou, dat is nogal een vraag, zeg. Ja. Doorgaan, vooral doorgaan. Met alles, als het even tegen zit. Duidelijk zijn. Probeert. We gaan ook redelijk onze eigen gang. Ja, anders is het niet vol te houden. Vroeger was het allemaal zo dat je alles met je vriendje, met je mannetje. Maar ik vind dat vrouwen en mannen nu ook zelfstandig moeten blijven. Proberen om precies je eigen bedoelingen helder te maken en dan hopen dat de ander daarmee om kan gaan. Meer met elkaar moeten praten, denk ik. Ik ben heel lang getrouwd geweest, maar mijn man had een dubbel leven geleid. Echt waar? Meer dan 30 jaar. Ik denk wel dat je als je ouder wordt wat milder misschien bent. En ik dacht dat ik een droomhuwelijk had. Maar die bestaan niet meer hoor. Want ik had een hartstikke goede man. Was altijd goed voor me. En ik heb nooit gewantrouwd, nooit. Dus jullie waren ook eigenlijk gewoon gelukkig samen? Ja, ik had een droomhuwelijk. Ik neem nu ook de niet zo leuke dingen van iemand voor lief, omdat die liefde zich verstevigd heeft. Toen ik heel jong was, dacht ik van, er komt een prins op een paard. Ja, als je jong bent, dan denk je dat de wereld natuurlijk nog helemaal voor je open ligt. En dat je alles kan. Niet te hoge verwachtingen. Laat het maar een beetje gaan. Oké, ja. Vrijlaten dus, als ik het goed versta. Ja, ik had er vroeger wel een meer romantische idee bij van toch een ridder op een wit paard. Als ik bij mijn kinderen kijk, ik denk dat het ook wel heel veel lust is tegenwoordig, uiterlijk. Hoe je eruit ziet. Mijn huidige man zou ook voorbij zijn gelopen in die periode. En hij mij. En ik heb de meest prachtige kinderen met mijn eerste echtgenoot gekregen. Dus ik weet het niet. Iedere relatie is geen verloren tijd. Klopt. Helemaal niet. Nee, inderdaad. Veel van geleerd. Ja, had je er vroeger een ideaal bij? Ja, maar toen waren we heel verliefd. En dan stond je zelfs in een portiekje even te vrijen. Heb je een bepaalde naïviteit verloren in de liefde? Met hoe je er vroeger naar keek? Want je zei dus van ja, prins op een wit paard. Ja. Nee, naïviteit heb ik daarin wel verloren. En dat is winst. Nee, ik niet. Nee, nee. Je bent nooit naïef geweest? Nee, niet zo erg. Nee, nee, nee. Ik ben natuurlijk al die jaren naïef geweest. Want dan zeggen mensen, heb je dat nooit gemerkt? Nee, ik heb het nooit gemerkt. Gelooft u nog in de liefde? Ja, het bestaat wel. Dat hoor ik dan wel eens om me heen. Maar die weet ze nog niet alles, denk ik dan. En je bent niet allemaal volmaakt. Zelf niet en de man ook niet. Ja. En ja, ik denk meer accepteren, meer water bij de wijn. Okay. Wel wat wijntje ook, maar ja, zeker. Af en toe een beetje water erbij. Wat ik veel hoor is dat mensen vinden dat ze elkaar de ruimte moeten geven. En dat je vooral goed moet communiceren. Heb je daar nou nog iets aan toe te voegen? Laat dan even een comment achter hieronder. Like de video. En druk op de grote dikke knop om lid te worden van ons kanaal. Tot de volgende keer.